Zo van voeden, hoe de boene? Van we beken, het is zomer, kwak is geweest. Ja, de gay pride is ook geweest. Alle dat soort pride, sunny, geweldig festival dingen zijn voorbij gegaan. Ja. Maar de scrollen naar ben je ook toe. Wel een soort dansen, wel een mannen, vrouwen, jongens, meiden. En wie zie je natte poenen? Wel natte poentjes. Ja. En wie zie je draai zo danskat, die dan wel natte tollies. Een is één pot nat. Alleen maar natte gebeuren in Sadape. Ja. Dus dat is dat ik veronderstel, het zal wel dat gebroed zal zijn van om en bacterie en zoutachtige gebeuren daarbij. Want dan ga je die zien. Dan ga je één pot nat daar. Nee, het is niet om naar huis te schrijven. Nee, echt niet. Het is om te... Dat vind je Lucky Puria. Je denkt scroll aan Facebook en dat zomer. Zo'n natte video's hier zie. Alles is nat. De natty van kop tot teen, alles druipt ervan af. Men kan leggen uit mijn riepje aan die zijn van Ojimsi.